Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. 2 mannen zijn gistermiddag rond 1 uur 's middags doodgeschoten. Dat gebeurde in Weto voor de ingang van een minimarket. Het gaat om een man van 29 jaar oud en een van 33 jaar oud. Uit eerste onderzoek komt naar voren dat het om een liquidatie gaat van een man die met zijn gezin boodschappen kwam doen. Het andere slachtoffer lijkt niets met de zaak te hebben en zou zijn geraakt door rondvliegende kogels. Daarbij kwam dat een toevallig aanwezige agent in Burger heeft geschoten op de auto waarin de daders van de moordaanslag wegreden. Bij de polykliniek van het ziekenhuis is later een man afgezet die bij die schietpartij gewond zou zijn geraakt. Die man is als verdachte aangehouden. Hij heeft wel medische behandelingen gekregen. Een man is zaterdagochtend neergeschoten in de wijk Montaña Abau. Uit eerste onderzoek blijkt dat hij in een felle discussie was met een andere man die erop een pistool pakte en op hem schoot. De dader is er vandoor gegaan, zijn auto is teruggevonden. De dader is er daarna vandoor gegaan. Zijn auto is teruggevonden, maar naar hem wordt nog steeds gezocht. Het slachtoffer heeft medische behandelingen gekregen. Een dag later is een 40-jarige man door de politie aangehouden die op zaterdagavond een man probeerde dood te rijden met zijn wagen. Ook dat gebeurde na een felle discussie. Het slachtoffer is er redelijk goed van afgekomen, de dader zit nog vast. Luchtvaartmaatschappij Condor zal ook komende winter weer tussen Frankfurt en Curaçao vliegen. De vakantiemaatschappij zorgt ermee opnieuw voor een verbinding tussen Duitsland en Curaçao. Condor ging in november vorig jaar voor het eerst van start op de route. Daarvoor zat Duitsland een jaar zonder vliegverbinding naar Curaçao door het faillissement van Air Berlin. Komende winter wordt Curaçao weer elke zondag non-stop aangevlogen vanuit Frankfurt. De verloting van een huis door de Fondation Doing Good Curaçao is op zijn allerlaatst afgeblazen. Dat gebeurde nadat de Gaming Control Board zaterdag via de media naar buiten bracht dat de stichting geen vergunning heeft voor de loterij. De verloting zou gisteravond worden bepaald via een trekking vanwege die nummer. In plaats daarvan gaf de organisatie gisteren een persconferentie. Het was een emotionele bijeenkomst waarbij de organisatie zei dat ze niemand verkeerd hebben proberen te behandelen en zo snel mogelijk met een goede oplossing gaan komen. Zaterdagmiddag verschenen verschillende filmpjes op sociale media van 2 mannen en een vrouw die werden gearresteerd bij Suikertuintje. Nu bleek hebben ze van tevoren in een winkel verschillende artikelen meegenomen. Terwijl ze naar buiten gingen hebben ze ook nog van een klant de ketting afgerukt. Ze werden staande gehouden door een agent in Burger en kort erop kwam de politie aan en die heeft de mannen en de vrouw gearresteerd. Alles lijkt klaar voor de viering van CU 2019. Gisteren werd ook de Reina CU 2019 gekozen en dat is Denise Janga. Zij werd verkozen uit 7 dames die meededen tijdens de presentatie. Denise Janga reageerde emotioneel en zeer verheugd op de uitverkiezing. Denise Janga vertegenwoordigt de groep Chiquitaus Deng CU. Er werden gisteren wedstrijden gespeeld in het kader van de Caribbean Club Shields 2019. In groep A zit Curaçao samen met een team uit Guyana, de Cayman Islands en Cuba. Voor de tweede achtereenvolgende wedstrijd scoorde Jong Holland niet en bleef het 0-0. Daarmee staan ze nu op een gedeelde tweede plaats. De laatste wedstrijd in de pool is tegen de Cayman Islands en dan moet Curaçao winnen. Guyana heeft tot nu toe maar 1 punt gehaald, Cuba 2 en de Cayman Islands 4. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.